Pieter-Jan Postma had na zijn teleurstellend vierde plak in Londen de trie weer oppakt. Tegeer met zijn nieuwe coach Jacco Koops van het Heerenveen is hij vol goede moed het traject richting Rio 2016 inslaan. In medemblik gaat het tot het slitjaget. Van de 12 races wint Postma de zoon. En de voorsprong op de nummer 2 is maar liefst 15 punten. Ja, daar ben ik erg blij mee. Goede samenwerking met Jacco Koops. En het gaat echt steady, maken we progressie. Dus daar ben ik heel blij mee. En ik kijk uit naar het EK en het WK. En, dus ja, dat is goed. Zijn coach Jacco Koops jocht het mij genoegen aan. Hoewel Postma intussen 31 jaar oud is, denkt Koops dat er nog een soort te heljen is. Ja, zeker. Anders was ik er sowieso niet mee begonnen. Als ik had verwacht dat er geen progressie mogelijk was, dan was ik er niet aan begonnen. Nee, ik denk dat hij nog heel veel beter kan dan dat hij nu doet. Ik lees de radiaalzielster Marit Bouwmeester had de trio weer oppakt. En het is heerlijk om weer in Nederland te zielen. Ja, normaal vind ik steeds ja, maar ik ben steeds deze week wel echt extreem koud. Dus voor mij mag het wel wat warmer worden, want het wetter dat is net echt heel lekker om dat door hierheen te krijgen. Op het stuit zit Marit zonder coach, want haar vaste trainer Mark Littlejohn is de na zo'n heel hier mee ophouden. Maar ja, voor zo'n talentvolle jonge topzielster stenen de trainers vanzelfs in een regen. Nou, ik weet steeds, het is een behoorlijk moeilijke zoektocht. Sowieso, wat soms net realiseerd wordt, is dat de coach als ik 300 dagen per jaar voort ben, dat de coach 300 dagen per jaar voort is. En dan, dan moet ik nog een coach wezen die goed bij mij past en mij kan aanvullen. Dus ik goed is in de dingen waar ik nog op verbeteren kan. Maar het is een leuke zoektocht. Ik vind, maar hopelijk komt wel iemand uit die mij kan helpen. Ja. Dan waarom naar de wedstrijden. Want nu weer in de finales, de medal races. Het experimentele format is volstrekt anders als bij Leagues op Olympische Spelen. Er zitten 6 mensen in die medal race. En die medal race, iedereen krijgt de punten van de plek. Dus de een heeft 1 punt, de tweede heeft 2 punten, de derde heeft 3 punten enzovoort. En dan is het degene die in de medal race, die laatste 6 dus in die 20 minuten wedstrijd, hoe je eindigt, dat op elkaar geteld, dat is de score. En als je dan op gelijke punten komt, dan wint degene die de beste heeft in gevaar in de medal race. Voor Postma betekent dat in deze medal race dat hij heeguit 1 plak achter de Brit Mark Andrews eindigt in mei om goud te pakken. Die andere Brit die mij winnen, want die had al 6 punten. Maar Postma reikt op het 4e plak. En omdat Andrews tweede wordt, komen beide toppers exact op 5 punten. Andrews hier uit de eerste wedstrijd 3 punten meenam, plus 2 is 5. En Pieter-Jan Postma startte als eerste, zielt er 4 bij, komt ook op 5. Maar omdat de medal race zwidder waagt dan de 12 wedstrijden daarvoor, pakt Pieter-Jan Postma zilver in steed van goud. Net even die tweede plek pakken, dat vind ik net jammer. Ja, kloten. Ik kijk door het resultaat heen. Ik kijk dus ook even door het systeem heen van wat er is gebruikt. En ik kijk met name naar het proces in zijn ontwikkeling. En daar ben ik wel heel blij mee. Ook in de klasse van Marit Bouwmeester, de laser radiaal klasse, is het spannend. En ook daar zal de leidende dame de positie oerjaarmaten on en oor. Want de overwinning gaat naar Ierland. Marit Bouwmeester wordt tweede en de Britse eindigt op het 3e plak. En daarmee is ze de 5e zieler in medemblik die de koppositie verspielt in de medal race. Murphy, Bouwmeester en Young eindigen alle 3 op 4 punten. Maar in het nieuwe format levert dat dus een verrassing op. Net Elsen Ian is dergelijke wees mij. Is dit nou een systeem van de toekomst waar we blij mee wezen moeten? Of maar weer omwennen? Of hoe? Ik denk het net. Ik denk niet dat we het nog een keer zien. Op dit moment is het eigenlijk een heel erg gelukssport wat ze creëren. En zeker maar zien hij zoveel verschillende variabelen. Het is een beetje vergelijkbaar met golf, dat iedereen 1 keer mag slaan en dan degene die het dichtstbij leidt had woen. Dus dat is natuurlijk een beetje een bizarre situatie. Dus hopelijk hoeven we net meer lang met dit format te racen.